Goedemiddag, geliefden. Geliefden van gemeente of de Heerlijkheidsceremonie groet u in de wonderbare naam van onze Heer Jezus Christus. En de kijkers, mensen die ook daarnaar kijken. We willen de Heer danken voor het gegeven gelegenheid om u te bedienen met het woord van God. En danken de Heer voor het gegeven voorrecht om u te bedienen deze middag. Vader God, ik wil u danken, ook deze dag, Vader, om uw volk te bedienen. Ik zeg u dank voor de harten die u reeds klaar heeft gemaakt. Dat u met dit woord, Vader, mensen zult bereiken. Vader, zij die ziek zijn genezen. Zij die om een wonder verwacht, dat u hun ook zal bedienen van een wonder. Herstel en breek door in de naam van Jezus. We lezen uit de Bijbel, uit een Psalm 63, een psalm van David zegt, mijn ziel dorst naar God. O God, gij zijt mijn God, u zoek ik. Mijn ziel dorst naar u, mijn vlees smacht naar u. In een dor en dorstig land zonder water, zo heb ik u in het heiligdom aanschouwd. Ziende uw sterkte en uw heerlijkheid. Want uw goedertierenheid is beter dan het leven. Mijn lippen zullen u roemen, zo wil ik u prijzen mijn leven lang. In uw naam mijn handen opheffen. Geliefden, we geven de Heer dank dat als we terugkijken in het leven van David, dan zien we dat David geconfronteerd werd met een situatie waarbij zijn zoon Absalom in opstand was gekomen tegen zijn vader en daardoor de vader genoodzaakt was om het paleis te verlaten met heel wat mensen achter zich. En de vader was toen een tijd in de woestijn. En toen de vader daar in de woestijn was, smachtte hij eigenlijk de tijd toen hij relatie met God had. Zijn hart dorstte toen om weer in die relatie te zijn met onze Heer, zijn God Jehovah. En David voelde zich helemaal alleen, eenzaam. En u weet, in die dagen zocht hij eigenlijk naar een vriend, iemand waarop hij kon vertrouwen, waarop hij kon bouwen, waarop hij kon leunen. En we zien dat hij eigenlijk geen beter vriend in die dagen kon vinden dan de God die hem had aangesteld als koning over Israël. Weet u, in deze dagen waarin we nu leven, moeten we ook dorsten naar de Heer, zoals David het ook had gehad. Hij dorstte naar God en hij zegt, het is net als een woestijn, een droge plaats waar het niet heeft geregend, die smacht naar water. In deze tijd, waar we worden geconfronteerd met zoveel omstandigheden van de COVID nu, is het heel belangrijk voor een kind van God. De vraag is, waarnaar dorsten wij? Dorsten wij om dichter bij de Heer te komen? Dorsten wij om God meer te kennen? Of waar is onze dorst naartoe? Wat wensen wij? Wat willen wij nu in deze tijd hebben en bereiken? We zien dat David, hij was geconfronteerd met omstandigheden van die eis, dat hij alleen naar God smachtte. En ik denk dat deze dag de Heer ons ook roept, dat we dezelfde dorst zullen hebben zoals koning David die had, om alleen van God, en dat hij alleen onze dorst moet lesten. We lezen hier in de Bijbel dat God wat zegt, in Johannes hoofdstuk 6 vers 5 zegt, wie in mij gelooft, zal nimmer meer dorsten. Je weet, God weet dat we in dit leven soms zullen dorsten.
En hij heeft zijn zoon uitgezonden om ons dorst te lessen. Want de Heer Jezus heeft eerder gezegd in Matthäus hoofdstuk 6, in hoofdstuk 5 vers 6 zegt hij, zalig de hongerigen en dorsten naar gerechtigheid, want zij zullen verzadigd worden. Het is de Heer zijn wil dat wij die tot bekering zijn gekomen en u die naar dit beeld kijkt, dat u ook verzadigd wordt met dat wat van God is. We leven in een tijd waar zoveel mensen, de mensen gaan rond en ze zoeken, ze zijn hongerig en ze zijn ook dorstig. En ik vraag u deze middag, waarnaar uit gaat u dorsten? Is u dorsten om deze God te leren kennen? Of is u dorsten om deze God meer en meer te kennen? Maar ik wil u zeggen dat deze God in Christus ons dorst wil lessen. Want als ik lees in Jesaja hoofdstuk 44, dan zegt hij daar, want ik zal Jesaja 44 vers 3 zegt hij, want ik zal water gieten op het dorstige en beken op het droge. Het is God en God alleen in deze tijd waar we worden geconfronteerd met zoveel problemen, die ons dorst kan lessen. Geliefden, ik roep u in deze dag, dat waar u ook mag zijn, wat uw dorsten mag zijn, laten we dorsten. Laten we diezelfde dorst hebben zoals David het heeft gehad. En zo, Gods woord zegt ons dat hij zijn zoon die tegen hem had opgestaan, dat hij op dat ogenblik bijna geen vertrouwen had in mensen. En hij smachtte naar deze God. Het kan zijn dat u ook in zo'n situatie verkeerd bent, waarbij u zoekt naar hulp. Maar ik wil u bemoedigen deze dag, geliefden. Laat ons ogen alleen maar gericht zijn op deze God. De God van Abraham, Isaac en Jacob, die in zijn zoon ons dorst wil lessen. En ik dank de Heer dat als u deze dag in een situatie verkeerd bent, dat hij u mag aanraken waar u bent en dat hij u zal geven dat waarin u dorstig bent. Hij is een God van overwinning. Hij is een God van macht, kracht en sterkte, geliefden. Laten we juist in deze dag van de COVID-19 ons geloof volkomen hechten op deze God. Dat we moeten geloven dat hij ons door deze situatie zal leiden. Dat hij ons reeds de overwinning heeft gegeven in zijn zoon. En Gods woord zegt, wie in mij gelooft, zal nimmer meer dorsten. Geliefden, vanmiddag wil ik u bemoedigen om geen vertrouwen te stellen op eigen kracht en mogelijkheid. Maar het is een tijd van uitdaging. Een tijd om u uit te strekken naar deze God. Wij willen geloven met u samen in de Heer Jezus Christus die is gestorven en weer is opgestaan. Dat als wij onze vertrouwen op deze Jezus zullen stellen, dat wij met hem meer dan overwinnaars zullen zijn. Dat hij de Heer ons zal leiden. Hij de Heer ons zal dragen. Hij de Heer zal ons gragen. Ik bemoedig u deze tijd en deze dag. Laat hij, Jezus, de bron zijn waaruit u water kan putten. Want hij is een bron van levend water. En zij op hem hun geloof hebben gesteld, zullen niet beschaamd uitkomen. Deze dag willen we de Heer met u danken. Dat het kan zijn dat u ziek bent. Dan bid ik voor u dat de Heer u aanraakt. Dat de Heer u geneest, herstelt. Het kunnen situaties zijn waardoor u geen hoop meer hebt. Maar ik wil u bemoedigen, geliefden.
Zoals de psalmist had gezegd, dat zijn hoop, zijn geloof, zijn redding is van Hij de Heer die de hemel en aarde gemaakt heeft. Ik wil de Heer danken dat u naar mij geluisterd hebt. En ik bid dit uur met u samen, dat de Heer u zal aanraken waar u ook bent. En dat de Heer een nieuw werk in u zal doen, juist in deze dagen. Vader God, ik wil u danken. Ik kom met u volk voor uw aangezicht. En ik zeg u dank, Vader, dat u uw zoon David niet beschaamd heeft doen komen. Vader, wanneer we deze tijd nu kijken in de wereld, papa, dan zien we oost, west, noord en zuid dat de mensen geconfronteerd worden. Vader, met zoveel problemen, vooral de COVID. Maar we zeggen u dank, Vader, dat u ons reeds van tevoren heeft beloofd. Dat wanneer we u zullen roepen in de tijd van benauwdheid, dat Vader u ons zal redden en u ons zal verlossen, u ons zal bevrijden, u ons zal genezen, Vader. En we zullen u eren. En God Jehovah, ik wil u danken voor zij die nu naar dit beeld kijken, papa. Ik bid dat u de zieken herstelt en geneest in Jezus' naam. En Vader, ik bid ook, papa, voor zij die nog niet tot bekering zijn gekomen, papa, dat u ze ook aanraakt. Dat dit woord een werk in hun leven zal doen, papa. Dat ze op de plaats zullen komen om u te dienen. We danken u, Geest van God, dat u mensen zal aanraken. Dat u mensen op de plaats zal brengen om deze God te dienen. En ik bid voor zij die reeds op de weg zijn. Vader, dat ze juist in deze dag hun hoop niet zullen verliezen. Dat u ons wil versterken in hun geloof, Vader. Om u meer en meer te dienen. Want wij weten dat u zegt dat als u voor ons voor is, wie zal tegen ons zijn, papa. Vader, en dat niemand ons zal scheiden van die liefde die u ons heeft gegeven in uw Zoon. We danken u voor genezing. We danken u voor bevrijding. En we danken u ook, papa, dat Vader, dat u door deze woorden die uitgaan, Vader, raakt uw volk en herstel in Jezus' naam. Amen.